weet ook niet. Wat van je? Ons wil dus ek hy en hy gaan Michael! Dis gaan by hy sê. Ja! Ek wil Nou, ons gaan net heel hard makkelijk rijden. Dis gaan ons seker nie doen. Ons rondslaap en kyk die kant op. Ek proef jou dus Ek het my boerbroek in my tas. my blaflik is dat blaf. Maar wat jy doen as ek met Wat is dit? Kom Royce, kom Royce! Krabbelen! That's it Royce, that's it! Dink jy hulle gaan my toelaat om my boerbroek? Wat se klip is dit? That's it. Ja, ek dink dit. Donker maar ek donker. Hy fisie. Nee, dis dom. Hierdie is my van gehad met die pen. Van met die pen. Ek gaan my bys. Krabbelen Royce, krabbelen Royce! Kom Royce, kom Royce! Kom Jaman, kom Jaman! Kom David! Die komt toe! Kom Sion! Mooi speel! Net Dit is eintlik vir kyk. Okay, Ek het gekom vir hierdie game eers. That's it Christopher! Wat dink jy? Ja, gaan maar op jou. Dan gaan jij betaald voor ons betalen. That's it Jaman! Kom Sion! Kom Nathan, kom Nathan, kom Ek Nathan! wil dit omdraai moet so kyk. That's it Nelly! Kom jy oor die bos loop uit. Jy moet hom dis so veel sweet. Hou op dadelik. So, daar is hy. Nou sien ek. Doe correct. Kyk net. Hier is al verslag. Ek het net lank gekyk, so net kyk. Fuck. Fuck.
pennies. Toen ik was het ervan. Tom, weet je nou wat je ziet? Doe dit tussen de staan in de klok, de cent. Ja, daar. Kijk voor die andere wedstrijd. Beautiful! Beautiful! Hij is ook Links aan de linkerknie. Emery. Hij staat staan naar voren. Kijk, hij gaat naar die bal. Hij gaat eerst keer. lekker scherpje. Buiten. Wat moet ik zeggen? Johan, goed aan. Gewoon deze week gespeeld. Roepen bij hem. Spannend was 2 games in een jaar gespeeld. Dat was nog 17 jaar. Dat was 2 games in een jaar. Ja, en die 2 games zit in zijn ik mijn knie gebreekt. Deze is maar mijn knie gebreekt. Ja, nee, Jan, ik ben toch. Amper Michael, maak weg. Tom, jij komt er gelijk. Ze moeten niet op tijd kijken. Hoe lang was het? Yes, maar hij moet niet terug naar die eerste. Hier is niet meer. Ja, maar dat is leuk. Dat amper een fout. Dat kan lekker niet vallen. Geen mag je. Support! Einfach hier alle nog uit. Eén naar de bal. Hij doet een fight. Dat is super. Oh, zie. Kijk. Dat heeft gebeurd toen je al eerst nog
Ivan! Dat is actie. Ivan! Ja, hij is bang. Kom David, kom David, pak op! En dan! Ik ga niet. Lekker stop, stik! Come on, Zani! Mayan! Was it ook afval af, Kom Roy, kom Roy! Kom rechts hier, kom rechts! Hou die bal een beetje vast hier! That's it, that's it! Jullie zitten zo uit duidelijk op wat Kom Roy, kom Roy! Hoe is het? Squadala Roy, squadala Roy! Come on, Brian! Come on, Support! Dat is niks support. Nee, dat is poikie. Backline, je gaat nou zien. Als hij naar de hoofd komt, tik. Kom ouwe jullie kijken. Jullie lijnen, Joe. Spiero. Run, Forrest! Swing. Hoe ben je?
Kom boys, go from corner. Play the ball, Royas! Come on, right! Eens kijken of we anderen weer de bal krijgen. We zien hij doen springen. Kom nou, spring! Prallo. Go now, Rusman! Go now, spring! Dus trek je mensen om zo bij PS met die ja, maar dat is niet wat is dat? Die 6 mensen ook kunnen terecht bij worden. Maar zo'n situatie heb ik veel zo. Ik ben nu stand te spelen. Maar die vierde zelfs in ieder geval 5 Allemaal van ik speel daar weer. Ja, dat is niet raar. Dus we raken nu. Profi en Daniel. Ja, Daniel, hoeveel is het? Krijg de duur of krijg de receiver? Go, Royas! Go, Royas! Lekker leuk, kom terug. Hij moet niet alle camera's zo niet zien. Kijk niet! Check, ja. Ga de bal! Achter! Go, Dayton! Roy, kom met je de kop uit! Heb ik niet anders voor... Weet je niet nog eens op? Tweede kans. Ja, maar nou kan hulle hom afvat. Ek kan hom in die 22 Ja. Waar ek kies. Go now, spring! Let's go! Raak ook die voetplek in. Ja, een paar keer aan sy. Dan wat sy nou. Ek het al dink dan. Ja, wat? Wie wil dit doen? Wat van die breek? Pas, kom! Maak al, kijk die aan! Ja, nie waarde. Go, Royas! Go, Royas! Wat Go, is jy nooit strong! opgee? Ik ga nu weer bij Ja,
Man probeer maar vir die ek bus al weer. Dit lyk soos anders kan die aankoers daar agter. Pressure, Karen, pressure! Ek het ook gespeel op hy was die dag. Dat is een beter lijfspan! Mooi man! That's the pace, boys. Kom Roy, sla aan de rug! Kom, dat was al dus komt die mensen die ons Kom Roy, handen, Roy, handen! Dat is knap, Jeter! Rocky! Als die bal direct is, dan van direct zijn, dan mag je daar echt inspelen. Maar als die bal eerst in de Hou hem achtergooi! Na 'n sekere punt almal staan hy daar. Stop hulle net bal. Oh, je mag mijn schouder moeten uitdakken klaar in de Stand op! Nee, mag hem niet terug in de Jij mag de bal vol Kom Krusty, kom Krusty! Was het in ieder geval stop maar je terug in die 22 en gepaast en je stop erop. In mag. Meijer! You're right, Krusty! Attack, corrected! Good, Roy! Good, Roy! That's it! En ben je aan Daniel? Kom eens je lopen hier gekomen. Ja, dat is 3. Maar dat is genoeg. Ik terug in die puntje en pas op die stoppen uit. Van die nok af. Hij heeft nou genoeg, net voor het mogelijk. Lekker die bal Matthijs! kan stoppen, dat is niet mogelijk.
lekker. Mooi weer in Polen. That's it, Christopher! Fietsen, maar wij kunnen catchen. Hij staat aan. Hij staat er.